Goedemiddag, mijn naam is Jos Franssen van Huizen en vandaag koken we in Riekwier in de Elzas bij het huis Dopff Irion. En dat doen we samen met de wijnkenners. We maken vandaag voor jullie een fantastisch mooi gerecht, een heerlijke pasta met zuurkool, lekker crème fraîche erbij en daarbij doen we straks een paar heerlijke coquilles en natuurlijk ronden we dat geheel af met een koel glas Dopff Irion pinot blanc, perfecte combinatie. Zo, ik heb net een heerlijke Spaanse rode peper even schoongemaakt en een kleine stukje gesneden die we dadelijk gaan gebruiken bij de zuurkool. Je kunt twee dingen doen, de pitje erin laten zitten. Er wordt hier wel extra pittig van. In verband met dit gerecht haal ik ze liever eruit en gaat het meer om het aroma van de rode peper. Dus gebruik de pitch niet. Zo, we gaan heerlijk koken. Ik heb hier een pan al met bijna kokend water dadelijk om de pasta mooi te gaan koken. We gebruiken daarvoor echte pasta uit de Elzas. We kennen natuurlijk allemaal al de pasta uit Italië. Elzas heeft ook een prachtige eigen pastalijn en het staat erom bekend dat ze extra veel eieren gebruiken. Dus je krijgt een extra volle smaak in de pasta. Ik heb in een andere pan hier heerlijke verse zuurkool gedaan. Ook dat kennen we natuurlijk allemaal van de Elzas. En bij die zuurkool doe ik lekker 2 blaadjes laurier en een klein beetje een halve gehakte rode peper zonder de pitjes, anders wordt het wel heel erg pittig inderdaad, zoals ik al zei. En daarbij doe ik een lekkere dikke scheut pinot blanc. En de deksel doen we erop. En we stoven dit in een kwartiertje, 20 minuutjes rustig lekker gaar. We doen een paar nestjes in het kokende water. Er een klein beetje zout bij, niet te veel. Zo. En dit koken we in ongeveer 11 minuten beetgaar. De verse zuurkool is heerlijk aan het pruttelen. Een prachtige geur vanuit. Het is altijd belangrijk om wel eventjes een kwartiertje, 20 minuutjes te stoven, zodat die niet zo rauw meer is. En zeker niet daar bij de mooie beetgare pasta. Heerlijke geur van de laurier die dadelijk intrekt, zodat ze nog een beetje nog onder de zuurkool komen. De pasta is gaar. We gaan hem eventjes afgieten. Zo. We zetten de pan vast terug op het vuur. En ik heb hier wat heerlijke crème fraîche uit de Elzas. Een beetje vloeibaar. Doe ik in de pan. En die brengen we eventjes aan de kook. De crème fraîche is aan de kook gekomen. We draaien het vuur eventjes weer zachtjes. Kijk. Even lekker warm is inderdaad. De warme pasta doen we in de crème fraîche. Zo. En we roeren het even lekker door. Zorg dat het niet te dik wordt, dat is nergens voor nodig. En als laatste haal ik even de blaadjes laurier uit de zuurkool die ondertussen gaar is geworden. En de zuurkool roeren we door de pasta. De heerlijke, geurige, kruidige zuurkool. Licht pikant van het halve Spaanse pepertje. Zo. Voeren we rustig door de pasta heen. We gebruiken een beldraad hier. Heerlijk. En het is warm zat, dus we gaan het niet nog extra verwarmen. Daardoor gaat de pasta veel te ver door. We doen de deksel op de pan en we laten hem even 5 minuten staan, zodat de smaken even mooi in harmonie kunnen komen. En in die 5 minuten gaan wij even lekker de coquilles bakken die we dadelijk serveren bij de pasta. De pan gaat op het vuur, we gaan hem verwarmen. We doen er een mooi scheutje olijfolie in. Zo. Zorgen dat het eventjes netjes verhit wordt, zodat de coquilles ook echt kunnen gaan bakken en niet gaan stoven natuurlijk. Het is vis, het is vrij vochtig, dus het is wel belangrijk dat we een mooie hete pan hebben met hete olijfolie. De coquilles heb ik al klaargelegd voor u. We doen ze even lichtjes een twist van de pepermolen geven. Zo. En een beetje lekker zeezout.
Niet te veel, want er zit al meer dan genoeg smaak natuurlijk dadelijk ook bij de heerlijke pasta met de zuurkool. De olie is heet en we gaan de coquilles eventjes zachtjes aanfruiten. Het is altijd zaak. Het mooiste is om altijd te zorgen dat wat die we gaan eten dat het een ongelijk aantal is wat je gaat krijgen. Dus of maak 3 coquilles, of 5 coquilles, of 7. Gelang wat dit eten zit, 3 coquilles in principe bij dit gerecht is meer dan voldoende. De kenmerkende frisheid die je in de Dopff Irion wijnen proeft, zoals dus de pinot blanc die we vandaag gebruiken bij dit gerecht, of de Riesling, proef je zelfs ook in de wat zoetere wijn. Dus een pinot gris en ook een gewürztraminer zijn echt niet zo zoet, zijn zelfs gewoon lekker fris en fruitig. Vaak in tegenstelling wat je vaker in de markt tegenkomt. Zo, is lekker met de stukjes pikante rode peper, zuurkool met pasta, crème fraîche heerlijk doorgegaard. Zo, daarbij serveren we natuurlijk onze coquilles. En dan garneren we het geheel af met een heel klein beetje van deze prachtig verse rucola salade die een beetje de nootachtige aroma eraan zal geven. Daarbij serveren we natuurlijk zoals al besproken de Dopff Irion Pinot Blanc. Fantastisch mooie frisse witte wijn die u bij ons natuurlijk bij de wijnkenners kunt kopen. Wilt u de receptuur nog een keer nalezen? Kijk even op onze site van de wijnkenners, daar staat hij voor u vermeld. Bedankt voor het kijken en eet smakelijk!